jury. Op foto's ben je eerder commercieel dan editorial, maar dat hoeft in principe natuurlijk niet uit te maken. Het gaat erom of je binnen jouw vakgebied bij de internationale top kan komen en dus aan de bak komt voor de grote klussen. De jury denkt dat jij dat absoluut in je hebt. Je hebt het juiste karakter, maar je bent 22. En dat is 4 jaar ouder dan Nicky. En dat werkt in de modewereld, bammer, in je nadeel. Nicky, tijdens onze tournee door Europa heb jij keer op keer gehoord dat jij een bovengemiddeld mooi en editorial gezicht hebt. Maar waren er soms ook wat kritische opmerkingen over je lijf? Daar heb je keihard en op een gezonde manier aan gewerkt en het getuigt van karakter. En doorzettingsvermogen natuurlijk ook. Dat is essentieel voor een hele grote carrière. En met de juiste professionele begeleiding kan dat alleen nog maar beter worden. De jury ziet voor jullie allebei dus internationaal grote kansen. Maar neemt toch een voorkeur voor één van jullie. Volgens de jury heeft één van jullie net iets meer kans om de internationale top te bereiken en daar te blijven. Ik ga de naam noemen van het meisje. Dus de naam van de winnares. Zij staat de komende maanden op de cover van de Glamour. Gaat naar huis met een contract van Touché Mons op zak. En vliegt woensdag meteen naar Spanje om daar verder klaargestoomd te worden. Voor de shows van dit najaar. De winnares van Holland's Next Topmodel 2013 is... Nicky! Ja, zie je. Weet je, al te veel te gaan doen.